Wat zijn eigenlijk de punten die aandacht krijgt qua betreft het behartigen van de belangen van de Caribische gedeelte van de Koninkrijk? Ja, nou ja, er zijn heel veel zaken en er zijn heel veel uitdagingen voor onze mooie eilanden. Dat is een gegeven. Dus het is denk ik van belang dat wij een aantal onderwerpen daar ook specifiek op uithalen. Als je het hebt over het bestaansminimum, het bestaansrecht. Hè? Ja. Dus je hebt het over de basis moet op orde. Iedereen verdient een goede huisvesting. Iedereen verdient een goede toegang tot de zorg. Goede huisarts. Iedereen verdient een goed toekomstperspectief voor zijn kinderen. Als je het hebt over onderwijs. Iedereen verdient het om aan het einde van de maand gewoon nog een aantal euro's over te houden in de zak om ook een beetje te kunnen genieten van het leven. Heel veel mensen die ik gesproken heb, hebben soms 2 à 3 banen. Die zijn eigenlijk alleen maar bezig met werken en die komen moe thuis en dan hebben ze nog het dagelijks leven waar ze verantwoordelijk voor zijn. Het leven mag niet alleen maar bestaan uit keihard werken. Je moet ook kunnen genieten van het leven. Ja. En dus dat betekent dus dat je de randvoorwaarden, dus het minimum, het bestaansminimum van mensen omhoog moet halen. Dat is wel een van de belangrijke doelstellingen die wij ook in ons verkiezingsprogramma van GroenLinks PvdA hebben opgenomen. Ja. Vindt u zelf dat het Vaste Kamercommissie voor Koninkrijkrelatie toch dichter bij onze landen, bij onze mensen, bij de overzeese Nederlandse, Caribische mensen moet zijn? Ja, kijk, is een hele interessante vraag. Want als je die aan mij specifiek stelt, Raoul, zeg ik, ja, ik ben er al dicht op. Ik heb echt ontzettend veel contact met al die parlementariërs van de Curaçao, van Aruba, van Sint Maarten, maar ook van de gedeputeerden en de eilandsraden van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Ik heb superveel contact ook met mensen die in het sociaal-maatschappelijk-economisch veld opereren. Dus ik zit niet, Raoul White zit niet per se te wachten totdat we een soort van structuur hebben gebouwd om dan goed te kunnen functioneren. Maar het is wel van belang, en dat is denk ik misschien de vraag die je me stelt, is dat ik wel van belang vind dat we ook in de structuur ervoor moeten zorgen dat zowel de Nederlandse, het Europees deel van het Koninkrijk, als wel het Caribisch deel van het Koninkrijk, dat die twee dichter bij elkaar groeien, zodat we ook de grote onderwerpen die we op de agenda hebben, noem de belastinghervormingen, noem defensie, de andere rijksaangelegenheden, dat we die in goede samenhang, in goede coöperatie met wetende dat er heel veel autonomie ook vanuit de eilanden zit. Hè, want Curaçao, Aruba en Sint Maarten zijn autonome landen binnen het Koninkrijk. Dus je moet ze ook die positie geven. Ze hebben ook het recht om te kunnen bepalen wat er gebeurt dus minder met de vinger naar hun wijzen. Dat moet je sowieso niet doen. Dus niet eens minder moet je niet doen. Ja, maar dat gebeurt wel nu. Ja, het is meer, we zullen corrigeren, wijzen met de vinger. Ja. En dan misschien volgens straf. Ja, nou ja, daar sta ik sowieso niet achter. Ik vind echt nogmaals dat we een 4 landen hebben binnen het Koninkrijk. En de bijzondere gemeenten, de 3 bijzondere gemeentes. We hebben daarvoor gekozen, 10-10-10. En de basis, de onderliggende basis was er niet om machtsverhoudingen tentoon te stellen. Met andere woorden, dat de ene land beter is dan een ander land. Of we zijn met 4 landen in het Koninkrijk. En dat betekent dat je precies. Dat je gelijkwaardige posities hebt en op een humane, solidaire en respectvolle manier. Wel soms heel kritisch, want laten we wel wezen, ik ben ook wel van afspraak is afspraak. Maar als we dus afspraken hebben gemaakt, dan is wel van belang dat we de afspraken ook nakomen. En of ervoor zorgen dat we die afspraken gaan heroverwegen.